Spannend is het wel, maar de statushouders staan eerste rang op de parade en genieten tijdens de carnavalsoptocht in een stedje van lol en plezier. Vindt u het hier? Goed. Ja, alles goed. Het is de eerste keer voor Salwa, de optocht. Hoe speciaal is dat? Ja, ze vinden het heel leuk met de kroontje op en we hebben samen heel veel plezier. Drie avonden lang hebben ze hier pakjes gemaakt en zo hebben de mensen zich voor kunnen bereiden op wat er gaat komen. Verder is het denk ik gewoon beleven en over je heen laten komen. Ja, goed in vastlopen. Ja, vandaag ga je mooi weer hier blijven. Hier samen in. Wat ziet er mooi uit? Mooi? Ja, denk je weer goed. En door de muziek te laten draaien, door met elkaar in gesprek te gaan, door het pakje te maken, ga je in 3 weken tijd, krijg je toch die connectie. Hè? En dan het Nederlands gaat vooruit en ze leren de traditie een beetje kennen. En je ziet ze erin groeien en zich heel erg welkom voelen. En dat is volgens mij ook waar het om gaat, zeg maar, de verbinding leggen. Dat is wat vastelovend samen is.